ik ben nu al zo lang in die bubbel dat ik spreek bijna niemand. Behalve deze mensen hier om me heen. In Road to Rotterdam volgen we de 4 presentatoren en de organisatie op weg naar de liveshows in mei. In deze aflevering vertellen Jan, Edcilia, Nicky en Chantal hoe ze de puntjes op de i zetten. Nou, ik moet wel zeggen, steeds als ik het Frans zeg en aan het spreken en het oefenen, dan heb ik gewoon zin in vakantie. Maar dat zit er voorlopig nog niet in. En gaan de deuren van Ahoy open voor hoog bezoek. We hadden vandaag de grote eer om de koning te mogen ontvangen. Het gaat goed, ik heb er zin in. Ik wil ook echt wel gewoon nu iets gaan doen. We zijn het script nu al een tijdje aan het lezen, een beetje aan het tweaken, verbeteren, veranderen. Ja, nu wil je gewoon op het podium. Ik merk echt dat het nu begint. Als ik naar de agenda kijk, denk ik... Nou, ik vind het wel heel spannend hoor. Ik vind het niet eens zozeer spannend dat je weet dat er veel mensen gaan kijken. Ik vind het gewoon spannend omdat ik ook meeleef met de artiesten heel erg. Van nu gaan we toch optreden. En ik zeg al we. Maar ik heb een andere rol, ik heb een andere rol. Ik moet niet optreden, dat moet ik echt tegen mezelf zeggen. Ik denk dat het voor ons allemaal geldt dat we nu het meeste focussen op gewoon je tekst. Dat je zorgt dat het lekker je mond uitkomt. Ja, de teksten staan vast in die zin dat natuurlijk tussen aanhalingstekens spelregels staan vast. De uitleg van het stemmen. Maar verder wil ik toch vooral open blijven staan voor als er iets gebeurt. Ik vind het toch altijd gek als de tekst vaststaat. Er rent een roze olifant over het podium en je denkt, maar dat staat niet in de tekst. Ik vond misschien op het begin nog wel spannend dat we een heel script krijgen. En toen dacht ik, maar dan moet ik dat helemaal uit mijn hoofd gaan leren. Dat valt allemaal wel mee. Want wat heel veel mensen misschien vergeten is... de show die je op televisie ziet... is voor ons dan al de 3e keer dat we hem doen. Uiteindelijk denk ik dat als je straks die laatste week... die er straks aankomt, dat je dan elke dag... van 's ochtends tot 's avonds... ben je dat draaiboek aan het voorlezen... en dan kun je het wel dromen. Het is wel zo dat ik continu aan het herhalen ben. Alles aan het herhalen. Maar ik pak wel mijn moment om dat te doen. Want anders is het een soort overkill. Dan maak je te druk dat het allemaal fout gaat. Dus ik heb momenten dat ik de teksten continu blijf doorlezen. En dan leg ik het weg. En eerlijk, als ik in bed lig, dan zit ik nog steeds al te malen. Weet je wel? Dat blijft maar doorgaan eigenlijk. Want je wilt het zo goed doen. Oh, dat is heel gênant. Ik denk wel dat ik echt in de badkamer... Good evening, Europe. Hello. Europe. Ja. Ik denk wel dat ik dat ga doen. Maar ook gewoon omdat ik het leuk vind. Want vroeger deed ik dat. En toen dacht ik, dat kan ik leuk doen hier. Maar daar gaat toch niks mee gebeuren. Maar nu ga ik het voor het echt doen. Dus dat is best... Goals! Dat voor de spiegel staan, dat doe ik dan al heel lang niet meer. Maar het is wel zo dat je... meestal heb ik dat in bed. Dat ik dan ook eerder naar bed ga en dan al voor mezelf die teksten ga doen. En lezen. Ja, het moet toch echt gewoon heel makkelijk eruit rollen. En we gaan zeker, en ik zeg we, want dan cover ik ook meteen de andere 3. Je gaat zeker struikelen of stotteren of... Dat gaat gewoon gebeuren. Ik werd vorige week wakker en toen dacht ik... Waarom wil ik dit? Kan ik hier nog uit? Moeten we dit wel doen? En toen dacht ik op een gegeven moment... maar dat is echt live. En daar kijken heel veel mensen naar. En vorig jaar voelde dat een beetje als generale repetitie. Maar ik dacht wel... Maar wat nou als het verkeerd gaat? Ja, je kunt wel van tevoren gaan nadenken wat er allemaal mis kan gaan. Maar ben ik daar de type niet voor en heb ik daar geen zin in. En ja, als het misgaat, who cares? We staan met z'n 4. Ik bedoel, er zijn er altijd 2 of 3 om het op te vangen, dus... Maar ja, ik ben niet perfect, dus ik ga gewoon wel plezier hebben. Dus ik neem het niet te zwaar. Het is gewoon iets moois en iets leuks en zo ga ik er ook echt in. Vorige week was deze zaal nog praktisch leeg. Stonden er hier allerlei kisten op de vloer met allerlei apparatuur erin. En er is de afgelopen dagen 24 uur per dag keihard gewerkt om alles hierboven in het dak te hangen. Het podium achter ons op te bouwen, de green room om ons heen neer te zetten. En we zijn er bijna klaar voor om te gaan beginnen met repeteren. What I wanted to do and what was really important to me is to come up with a concept that
feel somehow connected to the Netherlands. And there were certain things that inspired me. There are a few things in terms of design the Netherlands are really famous for and well known for. And Dutch design is extremely functional usually. It looks it's not overloaded, it's a little bit more understated and reduced. We need a stage that can do a lot because we want to create all these surprise moments. It's important on a show like this, having so many different performances, that every individual every performance looks extremely individual. So what I did is, everything the stage can do is somehow hidden. You can't see it. And then suddenly it happens, and that's really inspired by Dutch design and its functionality, simplicity and beauty, you know. Ja, we hadden vandaag de grote eer om de koning te mogen ontvangen, om hem hier rond te leiden, om te vertellen wat we hier met elkaar aan het doen zijn. En dat was natuurlijk ontzettend leuk. Sowieso voor alle mensen die hier heel hard werken om iets neer te zetten, waarvan we hopen dat Nederland daar straks heel trots op is. Hij vond het ook heel leuk, heeft heel veel vragen gesteld. Dus het was al met al een mooi bezoek. En ja, we zijn natuurlijk vereerd dat hij hier even bij ons kwam kijken. We hebben hier 2 jaar lang over kunnen nadenken, van kunnen dromen zelfs. En om nu hier op de vloer te staan in toch ons eigen Eurovisie Songfestival, waar over een paar weken 180 miljoen mensen en hopelijk wel meer naar gaan kijken. Dat voelt echt heel bijzonder, zeker in deze tijd. Nee, ik ga alleen Engels praten. Er wordt wel in het Frans gesproken, maar die paas ik even door. Ik had trouwens wel een 8 vroeger op de middelbare school voor Frans. Maar... Oh, nou, ze hebben het geprobeerd dat ik iets Frans ging vertellen en dat heb ik gelijk weggeketst. En ik dacht, het is een grap. Zie ik hier nou echt dat ik iets in het Frans moet zeggen? Nou, ik heb geen talenknobbel. Ik ben zo slecht in Frans. En ik wil... ik denk dat ik heb het aan Chantal overgegeven. We hebben even ergens geruild. Ja, oh nee, en Spaans. Ik ga Frans. Ik weet niet of ik dit mag vertellen, maar er komt Frans. Heel klein beetje. En ook een heel klein beetje Spaans. Daar maak ik me wel zorgen over. Ja. Ja, je brengt iets overtuigend in een taal die niet je moedertaal is als je precies weet wat er staat. Dan lukt het wel. Het moet niet zo zijn dat ik denk, ja, ik kan het goed uitspreken, maar ik weet het niet precies. Nee, ik wil echt ieder woordje weten. Bijvoorbeeld het Franse gedeelte zorg ik ervoor, omdat Engels is niet mijn moedertaal, maar Frans komt pas daarna ook. Ik ga die wel van buiten leren, omdat ik niet zo afhankelijk van die autocue wil zijn. Ik wil niet dat ik het alleen maar kan daarmee. Dus ik wil het gewoon uit mijn hoofd leren en precies begrijpen wat er staat en niet alleen maar goed uitspreken. Nou ja, gewoon heel hard lachen en doen alsof je weet wat je zegt. Want ik heb geen flauw idee wat ik zeg. Maar gewoon doen alsof. Oh, petit frikandel, fromage, la plouplée, flauwer, oui. Nou, ik moet wel zeggen, steeds als ik het Frans zeg en het spreken en het oefen, dan heb ik gewoon zin in vakantie. Maar dat zit er voorlopig nog niet in. Men dacht in het begin van, ja, je kan toch wel gewoon Engels, je zingt Engelse nummers en zo. En dat is ook wel zo, alleen Engels is niet mijn eerste taal. We spreken gewoon keihard Nederlands. Dus ik heb een beetje het geluk, ik bedoel, mijn ouders komen van Antillen en mijn moeder Aruba. En daar spreekt men een bepaalde Engels, men moet denken aan Jamaicaanse Engels, uit Jamaica. Dus het gebroken Engels praten we dan. En dat zorgt er wel voor dat ik wel het Engels denken een beetje mee heb van thuis. Maar als ik dat begin te spreken, dan verstaat niemand mij meer. Dus dat moet ik even wel aan de kant zetten. Aan de andere kant is het ook weer niet... moet je het niet groter maken dan het is. Het is natuurlijk gewoon een autocue oplezen. Dat moet je gewoon goed doen. En daar moet je op voorbereiden. En uiteindelijk is het ook in the heat of the moment. Hè, als je daar staat, dan voel je die spanning. En dan wil je soms te snel. Of je wil te smooth, hè, dat je denkt van nou, doe ik wel even. Daar moet je voor waken. Dat je wel gewoon heel gefocust blijft. Ik heb een beetje programma-stukjes van mezelf teruggekeken en ik begin echt een patroon te zien. Als ik presenteer, doe ik heel erg veel dit met mijn handen. Ik ga heel erg met mijn handen een soort lopen schudden. Dus ik ben mezelf nu echt aan het dwingen om die handen gewoon even... Laat ze hier. Maar je weet, ik sta daar en dan zeg ik Good evening Europe. Dat gaat helemaal fout. Dat maakt niet uit.
Vond je dit een leuke video? Geef hem een duimpje omhoog. En wil je niks missen van Eurovision? Abonneer je dan op het YouTube kanaal van Afrotros.